Na de kritiek en het grote aantal vragen over het functioneren van de reststoffen-energiecentrale en de eventuele gevaren van de uitstoot van dioxine en zwavelzuur, docht de provincie nou een stap vooruit. Deputaire Schrier had het ingenieursbureau Wansnijder en Goedjaar, dat specialiseert is in afvalovens, de opdracht doen om te onderzoeken of die oven wel goed genoeg is. Daarom vind ik het belangrijk dat wij een expert inhuren om eens te kijken van maken zij gebruik van de best beschikbare technieken en hoe verhoudt zich deze oven tot andere ovens in Nederland of in het buitenland. Schrier had het afvalverwerkingsbedrijf Omrin, dat eigenaar is van de reststoffen-energiecentrale, vregen om allemaal werking om het onderzoek te doen. Opvallend omdat hij verleden week nog alle vertrouwen in Omrin uitsprutst. Als het om gezondheid gaat is dat gewoon een heel belangrijk thema voor mensen en dat begrijp ik ook heel erg goed. En daarom moet je er ook heel zorgvuldig mee omgaan. Ik kan me voorstellen dat als de provincie echt met tanden, zal ik maar zeggen, wat wil doen, dat je dan wel over onafhankelijk tot stand gekomen gegevens moet beschikken om dan ook daadwerkelijk je tanden te laten zien. Jijderal joeg de provincie Omrin de opdracht om op straffen van een dwangsom van meer dan €600.000 binnen 2 maanden alle tekortkomings van de oven op te lossen. De gemeente Haas had Greenlicht doen om de GGD om aan alle bedrijven en omwoners in de omgeving testapparatuur te aan. Daarmee kan de uitstoot van zoutzuur meten worden. Haas wil ik zo gauw mogelijk om de tafel met een jontje gemeentes die het aandeelhouder binnen van Omrin. En de inzet is simpel. Het ding functioneert niet goed. Er zijn risico's voor de volksgezondheid in Harlingen. Wij hebben daar last van. En onze inwoners hebben daar last van. Dat moet stoppen.